Goedemorgen, het is dinsdag 26 februari en we zijn op excursie naar het Verzetsmuseum. We kunnen de huisjes van 4 kinderen bezoeken. Henk woont hier. Zien jullie hier? Nelly woont hier. Even kijken of ze thuis is. Je moet iets sneller werken. Je moet één dokje even op zoek. Waarmee? Met die opdracht. Nou, kijk maar eens verder. Goed kijken waar jullie naar staan, hè? Ja, hey, kom. Zeven jullie. Alcohol niet weg. En dat gaat ook. Ja, dat is. Bij Jan binnenkijken. Jan woont hier, hoe het eruit ziet. Als persoonsbewijs. Nou, dat doen ze niet thuis, maken ze niet. Maar het zijn wel vergaderingen van het verzet. En, nou, het is het torentje van de kerk. Het torentje van de kerk, goed zo. Wat is 7? 7 was die kolf, hè? De gans is gevlogen. Ik heb het gehoord op Radio Oranje. Kijk, die kip zit weer op de eieren. Dat betekent dat de gans is gevlogen. Dat is dag 5. Dat betekent dat die piloot is weer beter en die is nu weg. Begrijpt u nog een beetje, opa Henk? Ja, zeker. Okay. En dat waarschutte iemand, dominee, verstop uw gaan, want de Duitsers komen. We gaan even bij Eva binnenkijken. Ze hadden verteld waar ze verstopt waren. Ze waren verteld dat ze verstopt waren, ja. Ze zitten elkaar op de lip. Maar dit is eigenlijk belangrijk. Nee, dat ik wil graag niet. Naar buiten. Toch? Als je niet klaar bent, dan ga je de huiskamer. Die heb je nog niet. Ik moet in stil, mijn jas. Zonder stil moet ik niet naar buiten. Misschien kan hij niet omgaan. We zijn nu buiten. In de plantagebuurt. En dan krijgen we een rondleiding langs allemaal gebouwen. Die iets met verzet te maken hebben. Dus mensen vonden het heel prettig om naar Attis te gaan, want dan had je een uitje. Waar ging het over? Waar ligt het onder? Over de dierentuin. Het ging over dat de Joden zeg maar in de dierentuin onderdoken. Over een dierentuin. Mensen die onderdoken in het Attis. Tweede Wereldoorlog. En over 4 kinderen. Joden en kinderen. Dat allemaal kinderen daar bij het Schouwburg in de crash zaten. En dat ze toen werden gered uit de crash. Dat kinderen bevrijd werden door de verzetten. Over de Joden die daar liggen, het as van de Joden. Over dat ding, over die glazen ding waar allemaal breuken in zaten. En die keek naar de lucht en dan zat er allemaal... Ze werden afgevoerd en dat hier een meisje, een vriendin, ja, een foto en dat ze nooit meer terugkwam. Over een meisje die een foto had gemaakt van een vriendin en die op een gegeven moment was overleden. Het ging over het verzet van mensen in de oorlog. Nooit meer uitgevoerd. Het is vandaag woensdag en we gaan zo naar buiten en het is bijna 10 uur. Nee. 153 dagen gestopt met roken. Ik daarmee 4.593 sigaretten niet opgestoken. €1.607 gespaard. Dat is minder nieuws voor jullie, 19 dagen langer. Oh. Ik zit naar taal te doen en als je dat dus af hebt, mag je spelling gaan doen. Oh. Ja, hij is er weer.
gym van meester Danny. Nieuwe apparatuur. 3D-printer doet het niet, maar de piano doet het wel. Als je zo'n liedje schrijft, ja. Na van het liedje, dan, ja, dan kan je wel spelen en dan kan je. Ik dacht van liedje! En zo doe je dat. Is het ons een toa. Het is 3:30 en we gaan dus nu naar huis. Ja. En daar ben ik heel blij mee. Tekst moet wel in, hè? Ja, maar dat gaat dus niet. Dan moet je het dus hoger doen. Ik wil nog omdraaien, maar dat lukt me niet terug. Echt wel? Als ik terug heb, als ik terug heb, dan liep ik maar ook. Nee, ik zit eronder. Ik wil je zo zien. Dat doe je maar. Bij het interview van 8A met Kim van Gogh, 12 jaar. Anit is dat dan 11 jaar. Wat zijn je hobby's? Trompet spelen en gamen. En schaten. Wat is je lievelingseten? Bami. Piet. Als je een dier zou zijn, welk dier is je dan? Een hond. Een dolfijn. Wat vind je van groep 8A en de trimaran? Leuke school. Heel leuk. Wat is je favoriete schoolvak? Engels. Engels. Wat zal je nooit vergeten dit schooljaar? Kan. Naar welke school ga je volgend jaar? De Triade. Het OSG. Wat wil je laten worden? Weet ik nog niet. Wat vond je het leukste dit schooljaar? De vliegen op het schoolbord. Ja, oké, vlieg gewoon zo mooi. Nou, wat een Femke en Chelsea. Lachen. Die zijn de oppositie vandaag. Deze klas, even voor de vlog. Je filmt al, ga weg. Hey friends. Boy, wij zitten nieuw hier in de klas. Maar de vraag is, wie ben je? Welkom van deze week met Kim van Gogh. Dit en met... Welkom bij het interview van 8A met... Wat zijn je hobby's? Wat is je lievelingseten? Bami. Piet. Welk dier? Snoop Dogg!